Juist nog kregen de bewoners en familie te jaren dat ze binnen een jaar een oor plakziekje moesten. Het besluit zorgde voor een soort onrust. En vanmiddag werd bekend dat de sluiting mijn hier uitgesteld wordt. Nou, dat hebben wij gisteren geconstateerd als we dat vertellen aan alle bewoners en cliënten en ook hun familie. Dat heel veel losmaakt en dat bovendien, als je daar nu heel goed naar kijkt, dat ook wel een toch behoorlijk korte periode is om dat goed voor elkaar te krijgen. In 2014 weer er al dreiging dat het centrum sluiten moest. Het is net goed onderhouden en er binnen financiële problemen. Een opknapbeurt zit er dus net meer in. Wij willen wel wat anders doen en dat noemen wij het Zorgdorp Ten Aard. En daarbij moet u zich voorstellen dat wij een aantal woningen in Ten Aard, dat we die geschikt willen maken voor zorg. En dat is niet alleen lichte zorg, daar begint het mee, maar dat kan ook hele zware zorg zijn. En dat we dat bovendien willen verbinden aan een locatie, een centrum, van waaruit ook dagactiviteiten kunnen worden gedaan.